Wielree West, een verlangplek aan de Geul. In het glooiende landschap van de Limburgse heuvels. Waar het verleden wordt gekoesterd en in verbinding wordt gewerkt aan de toekomst. Dromen ontluiken, unieke kansen begin je nu te ruiken. Ondernemers, inwoners van Wielree en de gemeente zijn vorig jaar samen enthousiast een gezamenlijke reis begonnen. Een pilot gebiedsvisie Nieuwe Stijl is gestart. Waarom? Om de dynamiek en leefomgeving van Wielree West toekomstbestendig te maken. Een inspirerend gebiedsverhaal op Wielreese maat met 6 kernwaarden is het eerste resultaat. Kernwaarden: samen, vernieuwend, rust, kwetsbaar, bourgondisch en contrast. De kernwaarden: samen, vernieuwend, rust, kwetsbaar, bourgondisch en contrast geven richting en zullen binnenkort landen in enthousiaste, concrete plannen op Wielreese maat.